gaat uiteindelijk om succesvolle ondernemers die met de producten en diensten de wereld een klein beetje beter maken. Innoveren graag. We zitten niet vast in vaste denkpatronen. Nou, deze challenge, ik moet je eerlijk zeggen, we weten ook niet precies hoe dat gaat lopen. We weten wel wat de ambitie is, wat we willen bereiken. Dus heel veel economie genereren. Maar hoe dat in die challenge precies gaat werken, ik hoop dat ondernemers, studenten zijn uitgedaagd en dat ze met ons dat pad op willen gaan. Maar ere wie ere toekomt, de provincie is degene met de eerste challenge. Maar ik kan je vertellen dat we, als we het hebben bijvoorbeeld over het binden van wereldsteden met innovatieve ideeën voor groene steden, dat we ook daar de weg van de challenge zullen bewandelen. Een idee als Floriade, maar ook de challenge en het bieden van mogelijkheden om vernieuwing door te voeren, ook in Nederland in die agrisector, is cruciaal voor een toekomstige rol van Rabo ook in deze hele sector. Het zou heel mooi zijn als we als gidsland Nederland, ook waar we als Rabobank sterker zijn, waar we al jaren zitten, maar dat je dit kan uitdragen over de hele wereld. En dat zeg ik al, weet je, onze andere strategie Banking for Food gaat ook over de hele wereld. Ik denk dat het heel belangrijk is en heel goed dat mensen hier inderdaad nadenken over hoe kunnen we zoveel mogelijk experts uit verschillende hoeken halen. Omdat je vaak ook die vernieuwing juist een beetje krijgt vanuit de andersdenkende. En ik denk dat wij als jonge ondernemers van smaakmakers en van een hele andere visie hebben op wat duurzaam voedsel is. Daar zit een heleboel innovatie aan die eigenlijk precies te maken heeft met waar de Floriade ook naar kijkt. Namelijk naar hoe maak ik voedsel met een gezonde bodem en hoe zorg ik dat die gezonde voeding bij mijn burgers, bij de burgers van Almere, van Flevoland, terechtkomt. Studenten hebben natuurlijk sowieso eigenlijk geen box waarbinnen ze denken. Dus out of the box denken is al een stuk makkelijker. Innoveren. Ze stellen juist de basisvragen die denk ik in dit opzicht de mogelijkheid bieden om te innoveren. Zowel binnen Nederland, maar ook buiten Nederland natuurlijk. Heel veel partijen die hier de komende tijd de aandacht op gaan vestigen. Dus als je ergens een idee hebt en je wil hem verder gaan uitwerken, dan moet je dat hier gaan doen. Het is nooit een gok, maar het blijft altijd wel een risico. En die risico's die proberen we af te dekken door de individuen, het team, hun organisatie en het ecosysteem te ondersteunen. We komen niet met een zak geld. Dus wij brengen heel veel kennis en kunde, ons netwerk, onze contacten brengen we al mee. We zien wel dat als je alleen maar geld investeert en je laat dan de ondernemers de gang gaan, ja, dan is het vaak een risico. En persoonlijk heb ik daar een paar keer goed geld mee verloren. Doordat ik gewoon wel het bedrijf liet versneld groeien, maar de mensen daarachter niet. Ik denk dat de juryleden, en dat geldt ook voor mij, dat die allemaal een brede blik hebben op wat er allemaal zich aandient in de maatschappij. Wat er allemaal bezig is. En het gaat hier vooral over innovaties die we straks ook in de toekomst kunnen bestendigen. Het is een kwestie van doen. En als je de juiste partij bij elkaar hebt, dus zowel kennis van universiteiten en hogescholen, bestaande bedrijven, ondernemers uit Flevoland, start-ups en ondernemers van buiten, dat je dan eigenlijk de basis hebt om echt betekenisvolle nieuwe dingen te doen die op de Floriade gaan schitteren.